Kijk dan. Uit chaos geboren soort. Chaos Elphilis. En ik weet waarschijnlijk niet eens wat hij allemaal gaat doen. Yo, Nintendo fans. Deze video is voor iedereen die zegt dat Kirby games niet moeilijk zijn. Zonder voorbereiding gaat dat laatste Colosseum je echt niet lukken. Maar wat heb je dan wel nodig om het te laten lukken? De laatste upgrade van het Knight Zwaard. Want hiermee kan je onder de grond gaan en jezelf beschermen. En geloof me, dat heb je echt nodig. Ik heb alvast een spoiler voor je. Hoe ik het in deze video aanpak, gaat het niet lukken. Maar alsnog, heel veel plezier. En wil je het mij zien proberen met deze laatste Morpho Knight upgrade? Ga dan naar twitch.tv/Rickachu. En als het me daar lukt, ga ik die video alsnog uploaden hier op YouTube. Veel plezier, doe je duimpje omhoog, vergeet niet te abonneren. Maar wees voorbereid. Dit gaat niet goed. We moeten nu echt ons best gaan doen. En in de vorige video heb je kunnen zien dat deze power-up echt super chill is in het Colosseum. Maar jullie vinden deze hamer power-up echt de beste power-up ooit. Dus ik heb even sterren gehaald. En ik ga gewoon de gemaskerde hamer fixen. En dan gaan we eens even kijken wat die gemaskerde hamer kan doen. Daar, hoppakee. Oh, heb ik nou twee hamers? Oké, ja, eerlijk, dat is wel sick. Daarmee kan je gewoon keihard zo bap, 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 en een vuur slaan en zo. En als ik hem oplaad, dan... Oh, dan ga ik rondjes draaien. Kan ik hem nog verder opladen? Ja, als ik hem verder oplaad, dan kan ik vuurrondjes draaien. Oké, nou, weet je, we gaan het gewoon met deze hamer proberen dan. Let's go. Dus, we moeten nu de ultieme beker Z doen. Die vindt in een andere dimensie plaats, waar intense gevechten op je wachten tegen enge tegenstanders. Ik kan je niet volgen naar die arena. En ik kan je gevechten niet verslaan. Maar ik weet dat je het zult overleven. Nee, je gaat winnen. Let's go, Kirby. Ik ben heel erg benieuwd of mij dit gaat lukken, jongens. Het zijn er inderdaad weer 12. Ben benieuwd hoe het gaat met mijn hamer tegen wilde bonkers. Oh, oké. Ja, oké, ja. Ik dacht dat het super sterk was, maar dat lijkt mee te vallen. Oké, nee. Oh my god, nee. Ik wil mijn oude power-up terug. Het gaat nog niet van harte, jongens. Oké, sla hem op zijn bakkes. Hij is wel sterk, dat wel. Hij is wel sterk. Dat zeker wel. Wilde bonkers is kapot, maar ik moet nu tegen nog iemand. Ik moet nog tegen Fleurinatje. Hotseflots, hamertje op je bakkes. 1, 2 en 3 en dan een vuurhamer. Oh. Oh, vuurhamer is wel sick zo te zien, jongens. Dat ging in één keer heel hard. Oh my gosh, ik wil nog geen tomaatje pakken, hoor. Maar ik ben wel benieuwd wie er nu aankomt. Ja, misschien had ik toch beter wel een tomaatje kunnen pakken. Hij komt op me. Oh, dit gaat sowieso helemaal fout nu, joh. Dit gaat helemaal fout, maar ik moet wel zeggen, die opslagding is wel sterk. Of die oplaadslag. Hij is maar echt aan het slopen, jongen. Niet oké, niet oké. 1, 2, 3. Oh nee, hij gaat weer shizzle gooien op mijn hoofd. Jij vervelende die. Oké, nu kan ik hem wel pakken misschien. Nu kan ik hem misschien pakken. Oh, nee! Niet doen! Nu kan ik hem kapot maken door die sterren en... Oh, die is super heftig. Ik moet gewoon nu minimaal 2 van die dingetjes pakken. Oh nee, deze guy heeft mij vorige keer kapot gemaakt. Kijk uit, Kirby. Laat je niet vangen. Oké, nu ga jij die rolaanval doen. Dat betekent dat ik gewoon moet sliden. En nog een keer moet sliden. En dan nog een keer moet sliden. En dan kunnen we hem nu pakken. Oh, niet. Niet. We kunnen hem niet pakken. Ga je nou nog een keer doen? Hij rolde niet tegen de zijkant aan. Heel naar. Dit werkt niet. Dit werkt niet, jongen. Niet mij vangen. Niet mij vangen. Goed zo. Even het slag opladen. En dan nu de vuuractie. Ah, nee. Ik wou hem vuur slaan. Ik wou hem met vuur slaan. Misschien nu. Nu. Bam. Ja, die is wel super sterk. Die is heel nice. Kom op. Vuurslag. En hij is kapot. Dat is wat we dus moeten doen. Hij heeft mij niet één keer geraakt net. Super chill. Nee, niet Claudia. Claudia maakt mij altijd kapot. Oh, waar ben je? Waar ben je? Wat doe je? Niet chill, Claudia. Ik heb geen tijd om de slagen op te laden bij haar. Heel vervelend. Wat ga je nu doen? Oh, die zag ik niet aankomen. Die zag ik totaal niet aankomen. Claudia gaat mij heel hard slopen, heb ik het idee. Altijd weer Claudia. Altijd weer Claudia. Altijd deze vervelende kat. Dit gaat niet meer goed komen, jongens. Claudia, die heeft het. Die is veel te sterk. Wat ga je nu doen? Niet leuk. Niet leuk, Claudia. Vuur. Let's go. Vuur. Je moet vuur. Rip. En nu bij de tweede keer raak ze me amper, hè. Potverdorie. En dan kom je op me afrennen. Oh, nee. Nu. Oeh, die vergeet ik de hele tijd wat je gaat doen.
Oké, nu zit je lekker vast in de grond. Nu zit je lekker vast in de grond. Oké, ik kan gewoon niet... Ik kan Claudia niet verslaan als ik praat met jullie. Dat is het probleem. Oh. Hou op. Claudia, niet doen. Niet doen. Nu kom je springen. Ja, en dan zit je vast. En dan ben je kapot, toch? Dan ben je kapot, toch? Dan is ze wel kapot, ja. Jeetje. Dit is denk ik gewoon een van de moeilijkste bazen in deze game, hoor. Ik moet nog 8 bazen nu, jongens. Ik had echt veel liever gewoon mijn oude power-uppie gehad, denk ik. Oké. Wat is dit allemaal, jongen? Wat is dit? Je gaat allemaal gekke blokjes nu gooien op mijn hoofd? Jij zal me niet meer raken, vriend. Ofwel. Ik denk het wel. Ik denk nog heel vaak zelfs. Hij is lekker duizelig. Lekker duizelig apie. En spring, Kirby. Spring gewoon. Jongen. Oh, man. Nou, de aap is down. En daar gaan mijn laatste 2 tomaatjes, terwijl ik nog 7 bazen moet verslaan. Eerst deze boom maar eens pakken. Misschien kan ik bij de boom wel opladen. Zo, hoppakee, vuur. Ja, kijk, als we kunnen opladen, dan is het wel super chill. Dan maken we ze helemaal kapot. Zie je? En dan is het gewoon klaar met die boom. Is het gewoon afgelopen. Dus als we die draaiaanval kunnen doen, dan zijn we wel zo klaar. We zijn op de helft. Wilde Frosty. Gewoon de vuuraanval, de vuurdraaiaanval. En nog een keer. En dan is Wilde Frosty klaar. Ja, oké. Hij is wel heel sterk. Ik ga niet liegen voor je. Hij is wel echt oprecht heel sterk. Ik heb hier mijn vuuraanval klaar. Ah, lekker. Hier is wel mijn prikkelding. Maar nee, we gaan het nu met de hamer doen ook. Verdorie. Ik heb nu gekozen voor de hamer. Dan gaan we het hiermee volhouden. Ook tegen Meta Knight. Oh, niet tegen Meta Knight? Moet ik nu het zwaardje doen? Ja, hè? Ik moet nu met het zwaardje zeker. Verdorie. Let's go, Curbs. Let's go. Ja, nee, maar ik... ik moet wel op blijven letten. Au. Niet cool, Meta Knight. Hou eens op. Ik ben alleen maar op mijn zwaardje aan het drukken. Ik kan ook die sterren niet op hem afschieten nu. Dat is wel jammer. Oké. Nu kunnen we hem een beetje pakken, denk ik. Hij zit alleen maar ook in de lucht nu. Vervelende grappie. Hou eens op. Wat ben je allemaal aan het doen? Moeten allebei elkaar nog 1 klap geven? Kom op, Kirby. Hou op. Kom hier, Meta Knight. Hier. Ik eerst. Nee! Nee! Nu heb ik je, vriend. Nu heb ik je. Poging 2 wel. Hoppakee. Wegwezen. Vervelend ventje die je er bent. Nou, nog 4 rondes. Maar met zo weinig HP ga ik elke ronde moeten herkansen. Sowieso tegen deze guy. Als hij mij 1 keer raakt, ben ik dood. Oké, als hij mij 2 keer raakt, ben ik dood, denk ik. Gaat hij rondjes draaien? En nu kan... Oh ja, dat was met lava en zo. Wel lekker met het zwaard op zijn hoofd. Dit gaat op zich best snel. Jammer dat hij me raakt. Ik had even wat beter op moeten letten. Anders hadden we dit misschien gewoon kunnen redden. Misschien kunnen we het alsnog redden. Oeh. Oh nee. Hij heeft natuurlijk nog een fase 2. Hij moet nog de dolle stier worden. Ik had hoop dat we hem al hadden. Maar helaas. Ja, dan moet dit platform nog kapot. Ja. En dan word jij de dolle stier. En dan loop ik gewoon in de lava gewoon. Om jou te helpen. Verdorie. En nog een keer. Ik loop gewoon nog een keer in de lava. Gewoon omdat het kan. Dan kunnen we gewoon even ontwijken, denk ik. Ja, netjes. Nu ga je springen. Oh, daar zit je weer in de lava, hè? Jij vervelende gat. Ga uit de lava. Ik moet je nog 1 keer raken. Wegwezen met jou. Woe. Dit zijn oprecht super moeilijke bazen, jongens. Geen grap. Gelukkig krijg ik mijn muntjes terug die ik aan het verspillen ben. Dit is wel serieus moeilijk. Oh, maar Leon gaat helemaal een ding worden. Ik weet niet of me dit überhaupt gaat lukken. Ik moet ook gewoon even kijken wat hij gaat doen. Ik ben al bijna dood gewoon. Kan ik mijn slag opladen? En hem dan slopen? Wel bijna. Maar niet helemaal. En spring. En dan naar hem toe. En hem dan slaan. Kom op. Slaan! Oké, fase 1 is klaar. Bij fase 2 ga ik sowieso dood. Je moet echt zorgen dat je in fase 1 niet geraakt wordt. En dan heb je misschien kans in fase 2. Hoe moeilijk is dit? Nu kom je op me afgerend. Kan je wel een beetje raken nu. Maar niet zo heel hard. En... Jemig. Slijden. Oh, nee. Dit kan je. Maar nee. Ik heb meer HP nodig. Oké, go. Go. Slijden. Ik heb meer HP nodig. Oké, nu ga je dit doen. Ja, 2. En nog een keer. Ah, en ik dacht dat ik wel naar hem toe kon, maar helaas.
Helaas, helaas, helaas. Maar hij heeft hoofdpijn nu. We zijn al bij zijn hoofdpijnfase. En ja, dan komt die zieke breincel eruit. Hij is bijna dood. Hij is bijna dood. Ja, we kunnen hem pakken. We kunnen hem pakken. Lekker. Oké. Oké, wat was dit ook weer? Dit was Meta Knight zijn broer. Butterfly Knight. Let's go. Probeer om niet dood te gaan. Ik weet niet of het lukt. We gaan het wel zien. Heel weinig raak ik hem. Maar hij is wel oké. Hij is nu voor het eerst down. Het gaat op zich redelijk. En nu slaat hij in de midden. Ja, oh shit. En dan komt de vuur van de buitenkant. No! Ah, nee. Oh, dit is heel irritant. Nu gaat het denk ik fout. Ik ben al bijna dood. Ik zie niks meer. Het gaat helemaal op zijn zijkant. Ik weet niet wat ik moet doen. Ik ben een beetje bang van hem. Ik ga niet liegen. Ik ben een beetje bang van hem. Kan hem niet raken. Kan hem wel raken. Ah, ik word gek van deze Meta Knight. Ik word gek van deze Meta Knight. Ga je dit nog een keer doen? Oh nee, nee, niet vuur. Niet vuur. Nee, nu is het klaar. Nu is het klaar. Denk ik. Nee, nu is het klaar. Nu is het helemaal klaar. Nu is het afgelopen. Weer die gekke hoofden. Shit. En het kost zoveel muntjes. 1600 muntjes om het nog een keer te proberen, jongens. Laten we het proberen, maar... Ik denk dat ik hiermee het spel verpest. Oké, we zijn er bijna, jongens. We zijn er bijna. Maar ik moet focussen, anders gaat het fout. Oh, dit bedoel ik. Ik moet focussen, anders gaat het fout. We zetten hem in de fik. Hij is echt bijna klaar nu, jongens. Volgens mij gaat hij nog een vuurding gooien. Hij is klaar. Hij is klaar. En dan moet ik alleen nog de laatste baas. En ik weet niet wat dat gaat zijn. Maar... Poeh. Ik moet hem denk ik in één keer halen. Of maximaal in twee keer misschien als ik nog muntjes krijg. Nog één te gaan. Ik krijg muntjes en een kers. Ik weet niet hoeveel munten ik nu heb, maar... Oh, ik moet dit ook met de Charizard kracht doen, denk ik. Ik ben zenuwachtig. Kijk dan. Uit chaos geboren soort. Chaos Elphilis. En ik weet waarschijnlijk niet eens wat hij allemaal gaat doen. En dat zal waarschijnlijk wel de moeilijkheidsgraad worden. Twee keer slaan. Hij gaat twee keer slaan. Oh, wat is dit? Schiet. Een sterretje. Op zijn hoofd. Dit is nu al hartstikke lastig. Oh man, kom op, kom op, kom op, kom op, kom op. Hij heeft echt veel HP, man. Kan nog maar één keer geraakt worden en dan ben ik dood. Dus ik denk dat het deze ronde sowieso niet gaat lukken. Wat is dit? Wat is dit allemaal? Wat? Oh, oké. Okay. Oké. Okay. Ik weet toch niet wat dit is? 2000 sterren. Ik kan het één keer opnieuw doen. Als het nu niet lukt, dan lukt het me nooit meer. En dan is het einde van de serie, jongens. Ik ga dit niet nog een keer helemaal opnieuw proberen. Ik heb geen muntjes meer. En ik ga niet vanaf het begin opnieuw beginnen. Ik wil gewoon overleven. Maar nee, het is mij niet gegund. Eén keer geraakt en dan ben ik dood. En dan lukt het net niet. En deze zie je niet aankomen. Ja, zoals ik al zei aan het begin van de video. Dit ging niet helemaal goed. Ik deed dit zwaar zonder voorbereiding. Ik onderschatte dit heel erg. Maar ik heb nu dit Morpho Knight zwaard. En ik heb vertrouwen dat het me alsnog gaat lukken. Dus kom daar kijken of het lukt. En als het lukt, gooi ik die video alsnog hier op YouTube. En dan zie ik je gewoon bij de volgende. Mazzel!